We staan in Leeuwarden op de Noordersingel. Ik en mijn houten beest. En we kijken uit op de Prinsentuin en de Oldenhoven. Ja, dit is de stad van mijn ouders, Leeuwarden. Die zijn hier vlakbij ook getrouwd. Dus ik kwam hier als kind heel vaak. Deze plek en dit standpunt is vooral ook heel bijzonder omdat hier de Gouden Bal traditie is ontstaan. De korte baanwedstrijden voor vrouwen die hier eind 18e eeuw, volgens mij begin 19e eeuw, voor het eerst is gereden. Hier stond een herberg, de Gouden Bal. Dus vanuit hier werd die wedstrijd georganiseerd. En ja, ze konden een gouden bal winnen. En die wedstrijden worden nu nog steeds georganiseerd, volgens mij voor het laatst in 2012. Maar ja, dat hangt natuurlijk van het ijs af. Ik heb voor dit project voor de oude technieken gekozen. Omdat het heel erg te maken heeft met het vangen van tijd. Maar voor elk project gebruik ik eigenlijk weer de techniek die daarbij past. Dus dat kan ook digitaal zijn. Maar dat kan ook letterlijk knippen en plakken zijn. In de vorm van collages. Ik werk soms met plakband, met verf. Ik maak dingen nat. Ik maak dingen stuk. Dus ja, ik kijk heel erg naar het onderwerp. En deze camera, of deze techniek, ja, heb ik dus echt gebruikt om de tijd te vangen. En dat hoort dan heel erg bij het concept. Ik neem het ook altijd persoonlijk, dus ik zoek ook altijd heel erg bepaalde stilte in mezelf. Daarom vind ik ook dat je stilte kunt vinden overal. Dus je kunt het ook vinden midden in de stad, met veel lawaai. Want die stilte die zit in jezelf. En die kun je proberen te vangen. Je moet het natuurlijk wel overzien te brengen. Maar uiteindelijk neem je hem zelf mee. Dus het is natuurlijk mijn stilte die ik op die foto's heb proberen te zetten. Op de achtergrond zie je de bomen zijn eigenlijk een soort omlijsting van de Oldenhoven geworden. En ja, bijna een soort overstraald. Een soort warmte geeft het. Dus ja, het is een enorm stil beeld geworden. Midden in de stad.